Voor deze oefening hoef je verder niets te doen. Je kunt ervoor kiezen om je ogen te sluiten of gewoon naar de videobeelden kijken. En terwijl je zo met je bewuste aandacht hebt voor de videobeelden, kan je onderbewuste doorgaan met al die ervaringen en sensaties zo te beleven in je lichaam. En terwijl je zo bewust bent van de plek waar je nu zit en hoe de ondergrond je zo heerlijk ondersteunt, kan je onderbewuste zich weer het huis herinneren van je jeugd. Als je op meerdere plekken hebt gewoond, dan kies je automatisch de plek waar je het langst hebt gewoond als kind. Neem even de tijd en zie jezelf daar nu, met de leeftijd van nu, lopen in die straat. Terwijl je daar loopt, ga je automatisch naar de voordeur van dat huis. En misschien is het wel een appartement of een flat. Maar zodra je bij de voordeur bent, je doet de voordeur open, dan loop je automatisch naar de plek waar je altijd sliep als kind. En terwijl je daar aangekomen bent bij die deur van de kamer waar je sliep, bemerk je al hoe je de deurkruk in je handen hebt. Want je weet, aan de andere kant van die deur, daar wacht de jongere versie van jou op jou. En word je maar even bewust van de leeftijd van dat kind wat daar op jou zit te wachten. Je doet nu de deur open en je gaat de kamer binnen. En je gaat naast jezelf zitten. En je neemt jezelf zo liefdevol in je armen. En stel jezelf nu eens voor hoe dat jonge kind jou nu zo aankijkt met van die vragende ogen. Vragende ogen die zo zeggen: mag ik mezelf helemaal zijn bij jou? En hoor ik er helemaal bij? Wat moet ik allemaal doen om helemaal oké te zijn en om helemaal aanvaard te zijn? En als jij die vragen zo hoort, wat zou jij dan nu, met de kennis van nu en de ervaring van nu, tegen de jongere versie van jezelf zeggen? Hoe zou jij de jongere versie van jezelf, dat jonge kind dat zo hoopvol naar jou kijkt, leren om zo helemaal van zichzelf te houden? En terwijl je bewuste brein zo aandacht heeft voor het ritme van je ademhaling, kan je onderbewuste zo doorgaan met te ontdekken welke woorden jij het liefst als kind had willen horen. Welke tot nu toe wellicht ongesproken woorden wil dit jonge kind het liefst horen. En in gedachten kun je nu zo even die woorden vertellen aan jezelf. En hoe vindt dit jonge kind het, deze jonge versie van jou, om al deze woorden nu te horen? En waaraan bemerk je dat? En hoe vind jij het om deze woorden zo te zeggen? En wat betekent het voor jou om je jongere versie te laten weten hoeveel je van dit jonge kind houdt? En zo kun je bemerken met deze eenvoudige oefening hoe het voelt om zo helemaal onvoorwaardelijk van jezelf te houden. En iedere keer als je dit gevoel nodig hebt, kun je even teruggaan naar deze oefening. Om zo jezelf even helemaal zo te herinneren hoe het voelt. Om zo helemaal jezelf te mogen zijn. Volledige aanvaarding van jezelf. En je kunt dat altijd doen. En dus ook nu. En daarmee eindigt deze aflevering van 5 minuten met Felix. Ik dank je hartelijk voor je aandacht. Vind je dit de moeite waard? Je kunt je abonneren op het kanaal. Met een duimpje laten weten wat je ervan vindt of een reactie achterlaten. Zie maar wat jij belangrijk vindt, wat je fijn vindt. Dank je wel voor je aandacht. En ik hoop je graag weer te zien volgende week. Dag!